Welkom terug bij de cursus Creatief Boekhouden. Mijn naam is Richard van Os en laten we snel verder gaan met de volgende les. Wat gebeurt er als je een inkoopfactuur krijgt op je balans of als je bijvoorbeeld gewoon iets koopt in de winkel? Alles waar je geld aan uitgeeft, dat heeft invloed uiteraard op je administratie. Inkopen kunnen we in twee soorten, grofweg. Enerzijds kun je iets inkopen en dat noemen we investeringen. Een investering is eigenlijk alles wat je voor je bedrijf koopt, wat meer dan 450 euro waard is en wat je zeker minimaal een jaar gebruikt. In dat geval beschouw je zo'n aankoop als een bezitting, wat je in je administratie moet gaan opnemen, wat je in je balans moet gaan opnemen. Het kan ook zijn dat je iets koopt wat minder kost dan 450 euro en uiteindelijk of minder lang dan een jaar gaat gebruiken. In dat geval beschouw je het eigenlijk direct als kosten en neem je het niet op als een bezitting, maar ga je ervan uit dat na het gebruik je het eigenlijk direct kwijt bent. Kosten en investeringen zijn dus eigenlijk twee verschillende dingen, maar het zijn allebei inkopen. Daarnaast onderscheiden we inkopen in de manier waarop je het betaalt. We kunnen betalen direct, contant noemen we dat. Dat wil zeggen, je pint het in de winkel of je betaalt het met cashgeld uit je portemonnee. Alles wat je doet in principe om direct je factuur of je rekening te betalen, noemen we contant. Ook al is het niet met cashgeld. Anderzijds kun je betalen op rekening. En op rekening betekent dat je een factuur krijgt, een nota of een rekening, die je dan nadat je het product ontvangen hebt of nadat je de dienst hebt gehad van de persoon die je ingehuurd hebt. En dat je dan na een bepaalde tijd mag betalen, meestal een maand, soms twee maanden, mag je erover doen om die rekening te betalen. Dat noemen we betalen op rekening. Dat zijn dus twee verschillende zaken. Als je zo'n inkoop doet, uiteraard verandert er een en ander op je balans. Want je bezittingen, dan wel je schulden, die veranderen. En we gaan eens kijken wat dat precies inhoudt. Goed, we nemen als eerste een voorbeeld van een investering. En we nemen een investering die we kopen op rekening. Dat betekent dat we de factuur krijgen en dat we later mogen betalen. Ons bedrijf, John van der Ende, koopt een laserprinter voor zijn computer voor 700 euro. We vergeten weer even de btw, dat komt straks. Hij ontvangt daarbij een factuur en die factuur moet hij over 30 dagen betalen. Dus hij mag een maand lang genieten van krediet, zo noemen we dat. Hij heeft de printer al, maar hij heeft nog niet betaald. Dat betekent dat de balans op een aantal punten gaat veranderen met deze aankoop en met name met het ontvangen van deze factuur. De bezittingen nemen uiteraard toe, want we hebben een mooie laserprinter gekocht. Staat inmiddels op kantoor, kan al gebruikt worden, dus de bezittingen van het bedrijf zijn toegenomen. Maar we hebben nog niet betaald, dus we hebben op dit moment tijdelijk een schuld aan onze leverancier. En die leverancier, zoals we al eerder hebben genoemd, noemen we een crediteur. Dus de crediteuren die zijn verhoogd in onze balans en de bezittingen zijn ook verhoogd. Doordat zowel de bezitting als de schulden met hetzelfde bedrag verhoogd zijn, betekent eigenlijk dat ons eigen vermogen niet verandert. Dus we zijn er niet rijker of armer mee geworden. We hebben alleen geld ingeruild, of eigenlijk nog niet eens geld. We hebben een schuld aangegaan en die hebben we ingeruild voor een bezitting. Dus met andere woorden, het eigen vermogen blijft gelijk. We hebben ook nog niet echt verlies geleden. Want onze printer is net zoveel waard als de 700 euro die we dadelijk moeten gaan betalen. Goed, hoe ziet dat dan op de balans uit? Enerzijds zien we hier dat het computersysteem naar 2200 euro is gestegen. Dus van 1500 naar 2200 euro. Terwijl de totaal van de activa, dus de totaal van de bezittingen, zijn dus daarmee met hetzelfde bedrag gestegen. Anderzijds hebben we een schuld aangegaan met onze leverancier. En die staat hier. De schuld van 700 euro die we over 30 dagen moeten gaan betalen. Maakt dat de crediteuren stijgen van 4400 naar 5100 euro. Het totaal komt daarmee weer precies gelijk als het totaal op de bezittingen, op de activa kant. En zo is onze balans weer netjes in evenwicht, zoals het uiteraard hoort. Goed, het tweede voorbeeldje gaat over een kleine aankoop die we nodig hebben voor onze printer. En dat is in dit geval printpapier en wat inktcartridge. We moeten daarvoor 100 euro betalen. En die 100 euro ligt dus beneden de grens van 450. En bovendien verwachten we wel dat we dit binnen een jaar gaan opmaken. Dus eigenlijk aan geen van beide voorwaarden wordt voldaan om het een investering te noemen. Dus noemen we het kosten.
Hij betaalt in de winkel met cash. Kasgeld, contantgeld wat hij uit de portemonnee of uit de kas van zijn bedrijf heeft gehaald. Dat betekent dat er in de balans de volgende zaken gaan veranderen. De bezittingen nemen af in dit geval. We krijgen er geen investering voor terug, maar onze kas wordt wel minder. We zijn tenslotte 100 euro kwijt. Dus de bezittingenkant neemt af. Anderzijds hebben we geen schuld aangegaan. Het is niet zo dat we een factuur over een bepaalde tijd moeten betalen. We hebben gelijk betaald, dus we hebben geen schulden. De schulden veranderen dus niet. Dat betekent als we de bezittingen kleiner worden en de schulden gelijk blijven, dat het eigen vermogen uiteindelijk zal gaan dalen. Dus het eigen vermogen neemt af. En we noemen dat kosten. We hebben kosten gemaakt voor ons bedrijf. En dat betekent dat we iets armer geworden zijn. Uiteraard hopen we dat die met die printer onze diensten weer beter kunnen gaan functioneren, zodat we in de toekomst meer geld kunnen verdienen. Maar op dit moment, met deze kassabon van de printer, papier en inkt, is ons eigen vermogen gedaald. Nou, hoe ziet dat er dan uit? We zien hier dat de kas met 900 op 900 uitkomt, dus van 1000 naar 900 is gedaald, 100 euro eraf. En de totaal wordt dan uiteraard ook 900 of 100 euro minder. Aan de andere kant zien we het eigen vermogen, wat ook met 100 euro is gedaald. Dus ons bedrijf is 100 euro minder waard geworden door deze aankoop. En dat er een mooie pak printpapier in de kast ligt, dat is op zich niet zo heel erg relevant voor de administratie. Totaal wordt uiteraard ook 100 euro minder, zodat het weer gelijk is aan de bezittingen en alles weer netjes in evenwicht blijft. Dus je ziet hier twee voorbeelden. Je kan nog meer voorbeelden bedenken waar je een kostenkassabon neemt voor toch iets wat meer dan 450 euro is. Stel dat we de laserprinter met contant geld hadden betaald, dan hadden we daar weer andere veranderingen op de balans mee gekregen. Maar in principe hebben deze twee voorbeelden alle mogelijke opties laten zien. Inkopen kunnen zijn investeringen of kosten, en je kunt ze cash betalen of op rekening, zodat je ze later betaalt. Een inkoopfactuur is een betaalverzoek van je leverancier voor geleverde goederen of diensten, en je hebt schulden bij je leverancier totdat je die uiteraard betaald hebt. Je leverancier is daarmee een crediteur geworden. Een inkoopfactuur of kassabon is een financieel feit. Op de balans verandert het volgende: investeringen verhogen je bezittingen, kosten verlagen je eigen vermogen, want het is je winst die naar beneden gaat. Betalen op rekening verhoogt je schulden, dat noemen we crediteuren. En contant betalen verlaagt je bezittingen, kas of als je gepind hebt, de bank. Tot zover de inkopen. Volgende les gaan we dieper in over wat veel mensen toch wel een beetje moeilijk vinden. De omzetbelasting, oftewel de BTW. Bedankt voor het kijken en ik zie je graag terug in de volgende les.